De philharmonie Zuid-Nederland zet de traditie voort van de Vastelaovend Concerten. Een art klassiek concert met een knipoog, schoene muziek, carnavalslagers en acts voor te lachen. Regisseur Peter Noten en dirigent Roger Niesse hebben een verrassend programma samengesteld rondom de lokale carnavalstradities. Presentator Wim Steinbusch, zangers Gerald van Gemert en Rob Reiners en de Dancehall Reality nemen u mee op een muzikale reis door de Vastelaovend. Met een lokale artiest, Vastelavondsmuziek uit Ederstad en natuurlijk uw eigen Vastelaovensvereniging. Begin uw Vastelaovend met de Vastelaovend Concerten van de Philharmonie Zuid-Nederland.